Test desde el teléfono, del teléfono. Test desde el teléfono. Frutus ventris generosi, resefudigensium. Nobis datus, nobis natus, es intacta Virgine, et in mundo conversat
sparso verbise mine, sui moras incolatus, miro clausit ordine, in supreme note cene, recumbens cum fratribus, observata legge plene, civis illegalibus, cibum turbe duodene, seda suis manibus, verbum caro panem verum, verbo carne deficit, fitque sanguis Christi meum, es in sensus deficit, ad firmandum cor sincerum, sola fide sufficit. Amen. Beste broeders en zusters, hartelijk welkom bij het bidden, dit moment van aanbidding en het bidden van het rozenkrans. Wij bidden de rozenkrans zoals gebruikelijk voor onszelf en voor onze geliefde mensen, voor bescherming en bewaring. Wij bidden ook voor alle mensen die de virus hebben opgelopen, voor hoop en genezing. En wij bidden ook voor diegenen die voor hen zorg dragen, voor kracht en sterkten. En wij bidden voor alle mensen die overleden zijn de afgelopen maanden aan de gevolgen van de coronavirus. In stilte leggen wij aan de Heer voor onze persoonlijke intenties. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De genade, ik geloof in God, de Almachtige Vader, Schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nederdaald is ter helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ten hemel, zit aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen, de leven en de doden. In de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergevenis van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwig leven. Amen. Met de eerste Onze Vader en de drie wijzen groet Maria, bidden wij met de paus mee en voor de eenheid van alle christenen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wij groeten u, Maria, dochter van God de Vader. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wij groeten u, Maria, moeder van God de Zoon. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wij groeten u, Maria, bruid van God, de Heilige Geest. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u.
Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. Op dinsdag bidden wij de droevige gegeven. Eerste gegeven, Jezus bidt in doodsangst tot zijn hemelse Vader. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. De tweede gegeven, Jezus wordt gegezeld. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot.
Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. De derde gegeven, Jezus wordt met doorn gekroond. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot.
Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. De vierde gegeven. Jezus draagt zijn kruis naar de Calvarieberg. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. Vijfde gegeven, Jezus sterft aan het kruis. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot.
Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder de vrouwen en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. O mijn Jezus, vergeef ons onze zonden, behoed ons voor de vuur van de hel, breng alle zielen naar de hemel, vooral diegenen die barmhartigheid het meeste nodig hebben. Litanie van onze lieve vrouw, Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons Christus en hoor ons. God, hemelse Vader, God, Zoon, verlozer van de wereld, God, Heilige Geest, Heilige drievuldigheid in God, Heilige Maria, Heilige Moeder van God, Heilige Maagd der Maagden, Moeder van Christus, Moeder van de Kerk, Moeder van de goddelijke genade, Allerheiligste Moeder, Zierkeuze Moeder, Maagdelijke Moeder, Onbevlekte Moeder, Beminnelijke Moeder, Bewonderenswaardige Moeder, Moeder van de Goede Raad, Moeder van de Schepper, Moeder van de Zaligmaker, Allervoorzichtigste Maagd, Eerwaardige Maagd, Lofwaardige Maagd, Machtige Maagd, Goedertieren Maagd, Getrouwe Maagd, Spiegel van gerechtigheid, Zetel van wijsheid, Oorzaak van onze blijdschap, Geestelijke vat, Eerwaardig vat, Heerlijk vat van God vrucht, Mystieke roos, Toren van David, Ivoren toren, Gouden huis, Ark van het verbond, Deur van de hemel, Morgenster, Heel van de zieken, Toevlucht van de zondaars, Troosteres van de bedroefden, Hulp van de christenen, Koningin van de engelen, Koningin van de aartsvaders, Koningin van de profeten, Koningin van de apostelen, Koningin van de martelaren, Koningin van de belijders, Koningin van de maagden, Koningin van alle heiligen, Koningin zonder ersmet ontvangen, Koningin in de hemel opgenomen, Koningin van de heilige rozenkrans, Koningin van het gezin, Koningin van de vrede, Lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt, Lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt, Lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt. Bid voor ons, heilige Moeder van God.
Laat ons bidden. Heer onze God, neem ons leven, het leven van de mensen voor wie wij bidden en van al onze geliefde mensen in bescherming en wees ten alle tijden ons behoud. Help ons op voorspraak van de heilige Maagd Maria in de noden van dit ogenblik en laat ons eens ervaren wat eeuwige vreugde is door Christus onze Heer. Zoals gebruikelijk bereiden wij ons voor op het ontvangen van de geestelijke communie met het evangelie van de dag. De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In die dagen zei de menigte tot Jezus: wat voor teken doet gij dan wel, waardoor wij kunnen zien dat wij in u moeten geloven? Wat doet gij eigenlijk? Onze vaderen hebben het manna gegeten in de woestijn, zoals geschreven staat. Brood uit de hemel gaf hij hun te eten. Jezus hernam: voorwaar, ik zeg u, wat Mozes u gaf, was niet het brood uit de hemel. Het echte brood uit de hemel wordt u door mijn Vader gegeven, want het brood van God daalt uit de hemel neer en geeft leven aan de wereld. Ze zeiden tot hem: Heer, geef ons ten alle tijden dat brood. Jezus sprak tot hen: ik ben het brood des levens. Wie tot mij komt, zal geen honger meer hebben. En wie mij gelooft, zal nooit meer dorst krijgen. Zo spreekt de Heer. Beste mensen, vooral als wij ons in moeilijke situatie bevinden, en niet alleen maar nu tijdens de epidemie, maar ook in ons leven, vragen wij ons: waar is God nou in mijn leven? Waar is Jezus? Eigenlijk wat de leerlingen nou, wat de mensen nou in het evangelie vragen: wat voor tekenen doet gij? Wat doet gij eigenlijk dat ik kan geloven? Eigenlijk vragen de mensen aan Jezus om hen een probleemloze en zorgeloze leven te geven, zodat hij op een aardse manier zou kunnen ingrijpen en hun leven veranderen. Ze lopen nou achter Jezus aan voor het aardse brood, het lichamelijk honger, om zo te zeggen. En eigenlijk begint Jezus hen in te wijden, zodat zij mogen beseffen en geloven dat hij gekomen is voor de ziel van de mens, voor het hart van de mens, zodat de mensen in welke omstandigheden dan ook, epidemie of zonder epidemie, met problemen of zonder problemen, gezond of ongezond, in hoop, in vreugde, in blijdschap, mag leven. En mogen wij dan ook, straks zullen wij de geestelijke communie ontvangen. Mogen wij ervaren dat hij inderdaad ons voedt met een voedsel dat wij nergens anders kunnen halen, krijgen dan van Jezus zelf. Hij die ons als het ware wil voeden met zijn eigen lichaam. Houden wij een ogenblik in de stilte te voorbereiden op het bidden van het gebed voor de geestelijke communie.
gebed voor de geestelijke communie. Bidden wij samen. Mijn Jezus, ik geloof dat u in het Allerheiligste sacrament tegenwoordig bent. Ik bemin u boven alles en wens u in mijn hart te verwelkomen. Nu ik niet de communie daadwerkelijk kan ontvangen, vraag ik van u de genade van de geestelijke communie. Omhels mij en zuiver mijn verlangen naar de Hemelse Vader. Draag mij in uw geest en laat mij nooit van u gescheiden worden. Amen. Ove caritas et amor, ove caritas Deus evides, ove caritas et amor, ove caritas Deus evides, ove caritas et amor, ove caritas Deus evides. Daar waar liefde heerst en vrede, daar waar liefde heerst, daar is God met ons. Daar waar liefde heerst en vrede, daar waar liefde heerst, daar is God met ons. Daar waar liefde heerst en vrede, daar waar liefde heerst, daar is God met ons. Gebed van de Nederlandse bisschoppen voor een snelle beëindiging van de epidemie. God, toevlucht in onze nood, kracht in onze verdwijfeling en angst, vertroosting in ziekte en lijden. Wees ons uw volk nabij en genadig, nu wij allen de gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen die dit virus hebben opgelopen. Wij bidden voor hen om hoop en genezing. Wij bidden voor hen die aan de gevolgen van dit virus zijn overleden, dat zij bij u geborgen mogen zijn. En wij bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbare bestuur, dat zij de nabijheid en zegen mogen ervaren in hun werk. Ten dienste van heel de samenleving, doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons en dat Gij met ons bent. En wij de kwetsbaarheid voor ons bestaan ervaren. Vestig ons geloof in onze hoop, zodat wij ons altijd zonder aarzelen overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid, door Christus onze Heer. Amen.
Wij zingen de tantum ergo op bladzijde 118. 118. Tantum ergo sacramentum veneremur diernui et anticum documentum novo celagri tui preste fide supplementum sensum defectui genitori genitoque lauser jubilatio salus honor virtus quoque sidet benedictio procedenti apud troque comparsit laudatio. Laat ons bidden. God, die ons in dit bewonderenswaardig sacrament de gedachtenis van uw leden hebt nagelaten, geef ons, vragen wij, de heilige gegeven van uw lichaam en bloed zo te vereren, dat wij de vrucht van uw verlossing gedurig in ons mogen ervaren. Gij die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. En mogen de Heer ons zijn bescherming, genade en zegen verlenen door de sacramentele zegening. Nummer bladzijde 401. 1401. Orense verschijnselen. Orenste verschijnselen.
is vanuit de vier evangelisten kerk opgedragen worden door pastoren en schools. En zover gaan we dan ook via verschillende parochies de heilige mis uitzenden. Heel veel devotie, leven verbonden in gebed. En we zien ons misschien morgen of op een andere dag. Iedere dag van 3 tot 4. Heel veel devotie, God zegen en bescherming. Blijf gezond.